Aan Lucien Pleffo-Friese is vandaag de laatste eer bewezen. De comedian is vanmiddag met staatseer gecremeerd in het Pandijak Deo Parag crematorium aan de Dr. Sofie Redmondstraat. In grote getalen werd aan Friese de laatste eer bewezen, terwijl de sprekers ervaringen en verhalen deelden met de familie. Robbie Berenstein sprak namens Tour Tonne All-Stars, waar Friese heeft gevoetbald. Zijn kinderen hebben zijn biografie voorgelezen, waarna de leden Clifton Braam en Glenn Huisden, die samen met Friese het trio 1 en 1 is 3 vormden en ondersteund door Danielle Dorder, hun laatste eer hebben bewezen. We brengen u enkele fragmenten van de uitvaarddienst. Ik voer hier het woord namens de vereniging Tour Tonne All-Stars, waar Pleffo heel lang lid van is geweest. En tot aan zijn dood was hij nog lid. En het is eigenlijk toen hij ziek werd dat hij minder actief begon te worden in TAS. Ondanks dat, tijdens zijn ziekte hebben we hem toch gezien. Lucien Romeo Friese, hij is geboren op 29 juli 1955. Hij zou dus over zeg maar drie weken, bijna vier weken, zou hij 69 worden. Hij heeft de Maria Hartman school bezocht en daarna de Swiss school. Hij is opgegroeid in Zorg en Hoop in de Josephinestraat. Dus dat was de buurt, is niet ver van Nax. Dus dat begrijpt u zo'n beetje waarom hij van Nax is. Hij heeft daar gewoond tot hij mijn moeder heeft ontmoet. Ze zijn getrouwd en ze zijn samen gaan wonen. Dit jaar zijn ze 50 jaar getrouwd. Uit dat huwelijk zijn mijn zus en ik geboren, twee meisjes. En dan heeft hij daarnaast nog Anthony, Sergio en Saïf. En voor mij was hij niet streng voor die jongens hoor, maar mijn zus en ik hebben niet zo'n geweldig leven hoor. Jonge jaren waren niet geweldig. We mochten nergens gaan. Overal is Suriname en Lucien was een tovenaar. Lucien is het klein en je komt ergens aan. Womt je ruiten? Kermis en hij dacht Lucien naar jou opleiden. Maar je kan geen niks zeggen, want dat ik ga voor schotten bang. Wat wil ik aan voorschotten ook doen bij mijn vader? Maar dus jij kon toveren en voor je dacht, dan was ik gewoon ruimte bovenblij met kleedkamer. Wist nou wat was toen aan Harris van even, dat betekent niet dat wij het man hadden doen. Ik weet nog een keer, blij wat ik zie. En er was maar één in en één uitgang. Dus dat betekent, kom hij naar kleedkamer. En we vroegen aan Lucien van, maar dat gaan we doen, ik kom plassen. En Lucien, is dat niet? Wat is dat niet, dus? De ATV-productie 1 en 1 is 3 zal een herinnering blijven voor staf en personeel, maar is meer nog een belangrijk algeheel nalatenschap van Friese, die vele van de stukken schreef. Namens directie en personeel heel veel sterkte aan de familie, vrienden en de samenleving.